Graag gedaan hoor. Mooi pot. Maar Esther. Kom eens in. Kom maar. Een soort bootjemeesking in Friesland en dan heb je één cruciale schakel en dat is ons bregenwipper. We zijn bij hem zijn. Wat vinden jou hier zo mooi om dan om het bregenwipper? Bootje mensen zijn altijd vriendelijk. Dus eigenlijk nooit je zet wel een vervelende klant in. Dan wacht het er maar wat langer voor de bregen. Als je voor het eerst stierste, het is al je knopjes, maar het stelt in wezen net zo volle voor. Dus jou denken dat ik dit ik wel ken? Ja, en dan druk je in en die. Zo, dan gaan de bien naar beneden. Nou, en dan is de bregen mee op. De breg omheeg. Hij giet op. Als ze er terug komen, dan zei ze tegen goedemiddag, goedenavond of wat dan ook maar. En net alleen in Nederland met Friese en Duitsers veroosten. Maar ik met veroosten niks, want dat kan ik niet verstaan. Gewoon zwaaien en leidje. Ja, hallo. Ja, dank je. Dank je. Dan staan we nu bij de oren bregen in Dokkum. En hoe pak je het hier een beetje jongen? Eigenlijk hetzelfde als daar. En je telt dus de boord. En we gaan dan nooit horen dat jou vierde een boord te tellen? Ja, regelmatig. Ik heb wel eens 2 keer tellen, dus maar het komt net zo correct.